was de held van alle meiden van de klas waar ik in zat. Hij wist het zelf niet, maar hij was een soort idool. Hij had geen brani of kapsones, maar een rust die je haast voelde. Een ontspannen soort van kracht onder zijn huid. Hij zei weinig, maar je wist als hij wat zei wat hij bedoelde. En ik bloosde toen hij vroeg: ga je vanavond met me uit? Ik heb een... Weet je nog iets van de eerste keer dat je verliefd werd? Hoe dat was voor allereerste keer? Ja, als klein meisje. Was op de lagere school, dacht ik. Ja. Ja, dat weet ik nog wel. Er zat een jongen in mijn klas. Daar was ik wel verkiekerd op. Wond op de hoek bij mij. Het is een keer een feestje en zo. Ja, god, hoe gaat dat met kinderen? Details weet ik niet eens meer, maar... Dat gevoel kan ik me nog wel herinneren, ja. Van vroeger. Was dat een openbaring, dat gevoel? Ja, dat was wel. Dat was er ineens. Je weet niet wat het is, maar het is er dan. Het is een soort oergevoel, denk ik, wat naar boven komt. Wat er ineens is. Het gaat bruisen en koken en ja, je kan de hele wereld aan. Dat gevoel blijft je hele leven, denk ik, hetzelfde. Hoe klein je ook bent of hoe oud je ook wordt. Ik denk dat dat gevoel allemaal hetzelfde is bij mensen. Ja. Het was in de basisschooltijd. Toen ik op de basisschool zat, waren er twee scholen naast elkaar met 300 meter ertussen. En altijd was twee, drie keer in de week. Om 1 uur 's middags in de pauze stond er aan de andere kant, bij die andere school, een meisje daar op een paaltje. Die zat er op een paaltje en ik ging op dat paaltje zitten wat bij onze school zat. Dus dan zagen wij elkaar altijd van een afstand. Maar we durfden nooit bij elkaar te komen. Maar dat was zo'n spanning. Hoe oud was zij? Ze was een jaar ouder, denk ik. Een jaar ouder of zo. Allemaal dezelfde leeftijd. Er is ook nooit wat gebeurd of zo, nooit geen zoen. Alleen maar elkaar zien en van dat, alleen het feit al dat twee mensen zo op elkaar letten. Dat is zo spannend. Heb je het tegen anderen verteld? Nee, zulke dingen hield ik altijd voor mezelf. Ik ben zo iemand die met andere jongens zo nodig over die vrouw moet praten, omdat die er zo lekker uitziet of wat dan ook. Dat is nu ook niet zo trouwens. Je bent nu ook verliefd? Ja, heel erg. Voor iemand anders naast je was? Ja, gelukkig wel. Maar wel moeilijk hoor. Het is wel een concurrentiestrijd, denk ik. Heb je veel ervaring met vriendinnen die niet willen dat je speelt? Nou, ze vinden het in het begin allemaal hartstikke leuk en interessant en zo. En dan maken ze wat mee van die wereld. En totdat ze aandacht op gaan eisen en het niet krijgen. Dat is wel wat er meestal is gebeurd, ja. Hoe heb je dat opgelost? Volgende vriendin. Ja. Ben je dat nu weer van plan? Nee. Je hebt nu de enige echte. Dat hoop ik wel, ja. Ja. Ik kijk heel veel. Observeren, dat doe ik heel veel. Ja, het hangt natuurlijk ook een klein beetje van de situatie af. Maar ik ben absoluut niet iemand van, oh, die vind ik leuk en daar ga ik gelijk naartoe. Maar ik probeer wel op een of andere manier te laten merken dat ik haar leuk vind of zo. En dat doe ik trouwens nog steeds hoor. Dat wil helemaal niet zeggen dat het heeft helemaal niks met een relatie te maken of zo. Gewoon, ik vind het belangrijk, denk ik, al is het voor mijn eigen gevoel, om iemand te laten merken dat ik haar leuk vind. En dan ook die reactie terug te krijgen van, nou, insgelijks. Nou, ik was wel meteen geïnteresseerd van het eerste keer dat ik haar zag. Maar... Waarom eigenlijk? Ja, hoe ze eruit zag, hoe ze mij aankeek. Hoe was dat? Ogen zijn de spiegels van de ziel, hè. Dus, nou, indrukwekkend, intrigerend. Ik wou weten wie dat was. En toen stond ze op een gegeven moment een gitarist te praten die ik ken. Dus ik gelijk van, hi Jan, hoe is het? En
En verder dan dat ben ik met Jannie gekomen. Dus daar hebben we een half uurtje staan kletsen. En het ging over muziek en seks. En het was heel openhartig en heel leuk. Ik denk, nou, dat is een leuk mens. Maar ik had het gedronken, dus ik wou de auto laten staan. Ik denk, nou, neem ik een taxi. Maar zij moest toevallig die kant op. Ze zei van, nou, rij ik met je mee. Ja, was goed. Maar we zitten zo te kletsen in die auto. We zijn al bijna in Soest voordat ik... Ik moest er een paar kilometer terug al uit. Ik zei, maar dan rij ik wel even met jou mee. Drinken bij jou nog een biertje. En dan gezellig. Nou, de volgende avond ging ik weer naar mijn werk. Daar vandaan. Dus... Toen was het aan, hè. Helemaal. Wanneer wist je dat je met iemand... een lange tijd wilde samenleven? Wanneer wist ik dat? Ja, niet van de een op de andere dag. De relatie die ik nu heb met Guus, die is vrij snel gegaan totdat we gingen samenwonen. Maar dat was meer ook een praktische reden, want we zitten wel in hetzelfde vak. Maar ik werk natuurlijk 's avonds en hij werkt veel overdag. Dus dan is het in de verliefde periode is het toch heel lekker bij elkaar zitten. Dus het was erg veel reizen en na mijn busreis ook nog eens een keer naar hem toe. Dus dat was eigenlijk wel snel een uitgemaakte zaak dat we lekker bij elkaar gingen hokken. En ja, het was er gewoon. Ik had het gevoel van nou, hier wil ik wel een tijdje onder één dak wonen. Ja, hoe lang dat ook mag duren. Je vertrouwt er toch op? Ja, absoluut. Ik heb een goed thuishonk. En dat is wel wat ik nodig heb in dit hectische wereldje op het ogenblik. Ja. Een rustpunt thuis. Ja. Wat een priet praat, hè? In die 16 jaar van ons huwelijk heb ik heel wat stof verzameld. Ik schrijf je omdat praten, en dan bedoel ik echt praten, niet meer lukt bij ons. Of je bent te moe. Of je kijkt tv. Of je hebt koppijn. Nee, wat dat betreft heeft het feminisme haar sporen wel nagelaten. Althans, in ons huwelijk. Vroeger had de vrouw koppijn, nu heb jij het. Dat is natuurlijk niet makkelijk, hoor. Want ik ben altijd in mijn eentje geweest. Daar een vriendinnetje, daar een vriendinnetje, daar spelen. Je komt in alle vieze tenten en je maakt van alles mee. Het is eigenlijk een scharrelleven, vlieren, fluiterij was het gewoon altijd. Ik heb ook altijd gedacht van, ik blijf gewoon mijn hele leven vrijgezel volgens mij. Je hebt een vriend. Hoe ontdekte je dat je homoseksueel was? Dat weet je eigenlijk je hele leven al, denk ik. Tenminste, je hele leven. Zodra je seksueel bewust wordt. Maar je laat het niet toe. Dus ik liet het niet toe. Heel lang niet. Ik had al het idee van, ik ga trouwen en ik krijg een kind en... Oh, die lijkt me wel leuk, of weet je. Maar het is veel makkelijker voor mij gemaakt dan ik voor de meeste mensen die homoseksueel zijn, is dat ik in dit vak zit. Weet je, net wat we al eerder over gehad hebben, het is heel erg lichamelijk. Dat betekent niet seksueel lichamelijk hoor, maar gewoon ontspannen, weet je, mensen met elkaar. Homoseksualiteit is helemaal geen probleem in dit vak. Ik heb nog nooit iemand tegen mij horen zeggen van... Weet je, vreemd naar mij kijken omdat ik homoseksueel ben, helemaal niet. Weet je, dus nou, dan werd het ook, je vergeet het ook ineens. Hoe moet die man van je eruit zien? Had je er vroeger al een idee over? Nee. Ik had niet iets van, zo'n persoon vind ik leuk of die moet er zo uitzien, helemaal niet, nee. Op een gegeven moment loop je er tegenaan en denk van ja, die is leuk. Maar waarom maakt het niet voor je uit? Nou, omdat ik niet, mannen trekken mij niet aan. In die zin van op seksueel gebied, dus voor jou telt. Voor mij telt dat niet, nee. Maar vind je het een groot verschil tussen hetero en homo mannen ten opzichte van jou? Ja, jawel. Wat? Die hetero mannen die worden zo snel verliefd op me. Ja. Kun je publiek vergelijken met een minnaar? Nou, dat gaat ver, dat gaat ver. Ja, als je het echt... Ja, je hebt fijne minnaars en minder leuke minnaars als publiek zijnde, ja. Ja, door het hele land zitten ze dan. Het noorden is een hele prettige minnaar dan.
En het zuiden is weer heel anders. Die zijn weer stiller. Dus wat dat betreft een stille mina. Maar diepe wateren. Waarbij voel jij je het meest thuis? Überhaupt? Bij de stille of de... Oh, bij de stille. Nee, geef mij maar een beetje luidruchtige mina dan. Ja. Ja, het is denk ik hetzelfde als iemand die een sport beoefent, een topsport. Je kunt niet zomaar stoppen. Je moet aftrainen. En dat gevoel krijg je dan. Als je zomaar zou stoppen, dan... Je lichaam vraagt erom om beweging, om uitgerekt te worden en zo. En de kracht, de inspanning. De adrenaline als je op het toneel staat en je 3 minuten vol moet dansen. Alle kick, die heb je dan op een gegeven moment nodig. Iemand het leuk vindt wat je doet. Bijvoorbeeld het gezicht van iemand die vooraan het podium staat. Dat die zo zit te genieten dat je denkt van, ah, te gek. En dat je nog meer je best doet. En je gewoon, het is gewoon helemaal ontladen. Dat is de kick, hè? Dat is de kick die je krijgt. Ik sta altijd voor de eerste try-out. Vraag ik me af waarom ik dit vak ooit ben begonnen. Waarom ik mezelf dit aandoe. Want dan vind ik het, dat is dus echt het verschrikkelijkste moment. Maar ja, het moment dat je opgaat en die mensen ziet zitten en je hoort dat applaus, dan is het weg. Dit hoor je, dit is een lekker geluid ook. Het is een lekker geluid. Applaus. Belletjes in en zo, en dat hij meer vorken geeft. En dat als jij met een verkering hebt, dat hij dan toch nog naar andere meiden kijkt en zo. Dat zou ik niet willen. Dat zou ik hem niet, dan knak je dan nog af. Nee, hetzelfde. Ik wil hetzelfde als Fabienne. Alleen bij mij ook nog. Hij moet echt te vertrouwen zijn. Hij moet knap zijn. Hij moet knap. Hij hoeft helemaal niet knap te zijn. Hij moet knap van buiten zijn bij mij en knap van binnen. Dus met gevoel, nee, met bij mij alleen van binnen.